Hallo beste beroepschoolvolgers, daar zijn we weer. Ja, Rutte heeft dus samen met zijn kabinet besloten dat we dus nog even niet met 9 man bijeen mogen gaan zitten om te repeteren of om op te treden of wat dan ook. Dus nou hebben we gezegd van ja, dan moeten we toch terug weer in kleine bezettingen gaan doen. En toen had Robert het leuke idee om voor u recepten te delen. Zodat je in de lockdown, als je toe zit, lekker kunt koken met elkaar. Dus loester maar een schoot. Zoermoos, zoermoos. Met rokenspek en erwtenpuree, met rokenspek en erwtenpuree, met rokenspek en erwtenpuree, met rokenspek en erwtenpuree. Blonkel, blonkel. Met nootmuskaat en een stooflepje, met nootmuskaat en een stooflepje, met nootmuskaat en een stooflepje, met nootmuskaat en een stooflepje. Koes, ik hoef geen toes met hummus, quinoa of geen couscous, dat brengt die me geen aansluis. Koes, ik hoef geen toes met hummus, quinoa of geen couscous, dat brengt die me geen aan. Sproeten, sproeten. Met boter aan een kortelet, go boter aan een kortelet. Met boter aan een kortelet, met boter aan een kortelet. Goeroes, ik hoef geen toes met hummus, quinoa of geen couscous, daar vind die me geen aansluis. Goeroes, ik hoef geen toes met hummus, quinoa of geen couscous, daar vind die me geen aansluis. Lai lai la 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 Hoppatee, daar staat erop. Mensen, tot de volgende. Veer zwaaien alvast. Houd het goed, houd het gezond, houd afstand en blijf lekker eten.